Het wraadverneemde showkorps Blue Devils uit Amerika is in Ljouwert en joen treden ze op in het Cambuurstadion. Van de morgen winnen de 100 topmuzikanten op het Saailaan in de stad te zien. Zij gaan maanden met elkaar in training. Dus komen ze bij elkaar en hebben een trainingsprogramma van 12 uur per dag. En dat is dag in dag uit en dat is sowieso 3-4 maanden dat ze dat gaan doen. Blue Devils binnen op tournee in Europa. Ze binnen in Nederland alleen nog in Ljouwert te zien. Binnen de beste muzikanten van de wereld. De selectie is streng. Er zit op dit moment 1 Nederlander bij. Dat is sinds 20 jaar dat er weer 1 Nederlander doorgestroomd is naar dat korps. En in de afgelopen 10 jaar de enige Europeaan die doorgekomen is. 10 jaar geleden iemand uit Europa. Dus dan kun je wel nagaan hoe streng die selectieeisen zijn.